Van du am Weg. Ja, du treu mehr kann ich lassen. Welcher? Okay, du treu mehr kann. Kan Porto komen hier niet. Fijn hier het lange termijn. Kan dat goed leren, waar kan. Oh, San, min dan niet, alleen nooit. Hier daar ja hier. Jordan aan, hier is Jordan aan. Fijn hier, lang bal meer gaat doen.